Carolina Swoboda, winnaar Zakenvrouw Noord-Limburg. Avondvierdaagse van start. Het is vandaag 13 juni. Dit is het Pelemaasjournaal. De grondprijzen in de gemeente Venray blijven bevroren tot 1 januari 2015. Het was de opzet om per 1 juni 2014 de nieuwe grondprijzen vast te stellen. Daarvoor zou er eerst een evaluatie gehouden worden, met name over de tijdelijke grondprijsverlaging in de 4 kleinere dorpen Kasterij, Heide, Veulen en Vredepeel. Deze proef loopt al een aantal jaren en heeft nauwelijks succes gehad. De verkoop van kabels is niet vlot getrokken door de korting van €50 per vierkante meter. Doordat er onlangs een nieuw college is aangetreden, zal een mogelijke wijziging van de grondprijzen pas met ingang van het nieuwe jaar ingaan. De gemeenteraad neemt hierover op 16 december een besluit. Gisteravond vond in de Schouwburg de verkiezing Zakenvrouw van Noord-Limburg 2014 plaats. 2 van de 3 finalisten komen uit Venray. Na een spannende avond, waarbij buiten de stemmen van de jury ook de stemmen van het publiek voor 1/3 meetelden, heeft Carolina Swoboda van Otto Workforce de award voor Zakenvrouw Noord-Limburg 2014 gewonnen. Nou, ik heb het nooit verwacht dat ik het word. Stiekem wel ergens gehoopt, maar ik ben zo trots eindelijk op mezelf dat ik het heb bereikt. Een soort bekroning op mijn werk, wat ik de laatste jaren heb gedaan en mijn eigen ontwikkeling. Behalve Swoboda waren ook Mariet Jansen van Lelycenter in Leunen en Rini Leenders van Paspartout in Meijel genomineerd. Het was een geweldige avond. Complimenten aan de organisatie. En ja, een verdiende winnaar in Carolina. Heel bijzonder, maar ik denk dat het mooiste is dat het weer het vrouwelijke ondernemerschap onder de aandacht heeft gebracht. En ja, ik ben heel trots dat ik daar aan bij heb mogen dragen. Ik wil in ieder geval uitstralen dat een vrouw in techniek heel goed mogelijk is. Gebruik je enthousiasme, gebruik je verbeelding en ga er gewoon voor. En ik zou het mooi vinden als er heel veel vrouwen zijn die dat er vanavond uitgehaald hebben en denken van ja, misschien is het wel mogelijk. En dat stapje, dat duwtje in de rug hebben gehad. De verkiezing werd dit jaar voor de 3e keer georganiseerd door Stichting Zakenvrouw Noord-Limburg met als doel vrouwelijk ondernemerschap te stimuleren en te ontwikkelen. Ik denk dat het een ontzettend mooi initiatief is. Het wordt ook professioneel begeleid. En ik wil daar wel een bijdrage aan leveren om mensen, vrouwen te stimuleren om toch het lef te hebben om te gaan ondernemen. De winnende zakenvrouw is een inspirerend voorbeeld voor ondernemende vrouwen in onze regio. Waar ik mijn toekomst zie is daar wat meer balans te krijgen met mijn privéleven. Dat is altijd mooi gezegd, want als je aan de top van het bedrijf staat, is het gewoon hard werken. Maar ik wil ook daarnaast veel meer doen voor het vrouwelijke ondernemerschap. Hier in deze regio voor natuurlijk Noord-Limburg, maar ook voor de internationale vrouwen die hier in Nederland actief zijn en die niet aspergesteeksters zijn, maar die ook veelal nieuw hoge functies bekleden. De Venrayse Vierdaagse is gisteren voor de 56e keer van start gegaan. Op het Schouwburgplein werd een startschot gegeven voor vele groepen. Zowel kinderen als volwassenen gaan ook dit jaar weer met veel plezier deelnemen. Een kleine 2500 hebben zich bij de voorinschrijving al gemeld. En vandaag en morgen kunnen zich nog een aantal inschrijven. En we hebben zondag nog de 20 kilometer, daar komen ook vaak nog wat extra mensen op af. Het WK in Brazilië en de avondvierdaagse zijn prima te combineren. We hebben afspraken met de horeca over gemaakt. De eerste wedstrijd van Nederland, vrijdag, die wordt op het scherm getoond en dat is pas om 9 uur. Dus na afloop van de Vierdaagse wordt het scherm klaargezet. Dus daar hebben we, het hoeft van elkaar niet te bijten. Zondag start het défilé om 1:15 op de Helvrichstraat en eindigt op het Schouwburgplein. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 6 uur 's avonds. Maandag is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht is het overwegend droog met een kleine kans op motregen. Overdag kan er een bui vallen, maar 's middags klaart het op. Het wordt circa 19 graden. Zondag wordt het met 22 graden aangenaam warm. Bedankt voor het kijken en een hele fijne avond.